We hebben het project Botkepark Joert uiteenzet. Het water wordt uit de Vijver gepompt. En nou ja, klaar, als het water uit de Vijver gepompt wordt, maar natuurlijk maar we er wel voor zorgen dat de visken er ook uitkomen op een goede manier. Dus we hebben een groep vrijwilligers en ook een paar beroepsviskers erbij. En die mensen die hadden visken, die halen ze met een net uit de Vijver bij. En die worden op transport gezet. Nou ja, het klinkt een beetje raar, maar die worden in containers worden ze naar de Eeltse Markt gebracht. Een paar kilometer verderop hier worden ze weer uitzet. Die visken die willen natuurlijk ook onder het net waaien. Dus ja, de kans dat we alles vangen is onwezen dat dat net slaagt. Dus ik ga elektrovisje. En dat is wel een heel bijzonder iets. Dan geven ze mij een elektrische impuls. Geven ze die vis eigenlijk heel tijdelijk een beetje boeten westen meidjes, zeg maar. Ja, die vis gaat er voor de rest helemaal niks onder te lijden. En dan kunnen ze hem heel makkelijk vangen. Dat is hem in een grote hamer. Nou ja, dan kunnen we de laatste visken op die manier vangen. Zodra een ton. Ja, een paar visken erin zitten en er zit echt knapen van visken bij. Ja, die heb ik lekker rijden, want ja, dan ervaren ze gewoon zo weinig mogelijk stress en dan is altijd genoeg voerstof en dat gaat hartstikke goed. Ja. Ik controleer de gezondheid van de vissen om te kijken of ze veilig overgeplaatst kunnen worden naar een nieuwe omgeving. En of dat allemaal verantwoord is. Dus daar ben ik daarvoor hier vandaag en met heel veel gezellige mensen om me heen. Het is een prachtige dag. En de vissen zijn super gezond, dus dat is fijn om te zien. Wij nemen een afstrijkje uit de kieuwen en we kijken ook op de huid, zeg maar. En in dit geval doen we nog wat andere testjes. En dat leg ik onder de microscoop en dan ga ik kijken wat ik aantref en of het verantwoord is om de vissen over te plaatsen. Het naaien is hier twee mooie vistijgers met je vis kunt zetten bij de Hengelspad Federatie, Spadvisserij Friesland en bij belutsen is. Ja, dan wordt dit echt een pereltje, wordt dit echt een prachtig plak om te visken. Ja.